Pingwings zijn de eerste dieren die je ziet als bezoeker hier in Burgers Zoo. En dit zijn 5 weetjes die jij misschien nog niet wist over deze zwartvoetpingwings. De zwartvoetpingwings zijn de enige soort van de ongeveer 20 soorten pingwings die rond de kust van Zuid-Afrika leven. Ze kunnen dus aardig goed tegen hitte, maar in hele strenge Nederlandse winters worden ze toch te koud en moeten een aantal pingwings tijdelijk achter de schermen verblijven. De kleine veren van de pingwings liggen als dakpannen dicht op elkaar. Zo houden ze daaronder een laagje lucht vast en tijdens het zwemmen wordt hun huid daarom nauwelijks nat. Zwartvoetpingwings blijven jarenlang bij dezelfde partner. Ze leggen de eieren in holtes en bebroeden deze eieren allebei en zorgen daarna samen ook voor deze jongen. Het geluid van de zwartvoetpingwing doet ons denken aan het balken van een ezel. De pingwings worden hier 2 keer per dag uit de hand gevoerd met haring. En op deze manier kunnen de dierenverzorgers de dieren goed in de gaten houden.